Yo, wat up gasten, vandaag een hele speciale video, want aankomende dinsdag komt mijn allereerste boek uit en ik heb er zin in. En vandaag wil ik jullie alles vertellen over dat boek. Het is een boek over smoesjes. En waarom over smoesjes? Simpel, ik ben iemand die nooit zijn huiswerk heeft gedaan, altijd te laat komt, nooit ontslagen is en toch nog altijd kan uitslapen. Waarom? Simpel, door smoesjes. In 2009, oftewel 5 jaar geleden, verscheen de allereerste Verse 50 op YouTube. En wat is een Verse 50? Nou, dat is een video waarin ik 50 smoesjes heel snel en heel raar achter elkaar vertel. Mijn YouTube kanaal Banjo Movies explodeerde werkelijk waar dankzij deze smoesjes. En we praten hier over het tijdperk dat je YouTube video's moest beoordelen met 5 sterren. Ja, dat is heel lang geleden. En uiteindelijk heb ik ruim 1200 smoesjes verteld, verdeeld over 23 video's, waarvan er sommige zelfs 1 miljoen kijkers hebben. En na 23 video's wordt het op een gegeven moment een beetje achterhaald om op je kamer te blijven zitten met die smoesjes, dus het werd tijd voor wat nieuws. En toen begon ik een beetje na te denken van wat is er nou mogelijk en toen verzon ik een boek! Waarom geen boek? Een boek zou zo gruwelijk zijn, zeg maar de smoesjesbijbel. Dus ik wou een boek gaan schrijven, alleen wat wist ik zeker op dat moment? Nou, ik wist dat het een echt boek moest gaan worden. Hij moest goedkoop gaan worden. Het moet genoeg smoesjes hebben voor de rest van je leven. En het allerbelangrijkste, het boek is voor jullie. Ja, de kijkers. Oh ja, en daarnaast moet het boek natuurlijk awesome worden. Met dit idee heb ik eigenlijk in het geheim heel stiekem mijn boek altijd lopen pitchen bij allemaal mensen. Alleen wat ik altijd hoorde was, waarom zouden mensen een boek kopen van een YouTuber? Dat begrepen heel veel uitgeverijen niet, dus uiteindelijk gaf ik de hoop maar op en zette ik het volgende op YouTube. Ik wou namelijk ooit een boek gaan schrijven dat heet 1001 smoesjes. Dat zijn dus alle smoesjes die je maar kan verzinnen in één boek tegen de goedkope prijs. Ja, wie weet, als iedereen dit gaat tweeten en delen in deze video, komt dat boek er misschien ooit. Ik weet niet. Ja, en jullie hebben die video nogal verspreid. Daarna, want die video heeft nu 180.000 kijkers en een weekje na het uploaden van die video werd ik gebeld door een uitgeverij. En die uitgeverij zei tegen mij dat hun het boek wel wouden uitbrengen. Fucking vet, dan mag ik mijn eigen boek gaan schrijven. Alleen waar moet ik beginnen? Ik bedoel, de afgelopen 9 jaar sinds 2006 heb ik alleen maar video's geschreven. Geen enkel boek. Zo ben ik nou eenmaal opgegroeid. Doordat ik alleen maar bezig ben geweest met video, kan ik dus nu een volledig uniek boek gaan maken. Zoals je hem nog nooit hebt gezien. Maar hoe maak je zo'n boek dan? Nou, door het beste van 9 jaar ervaring op YouTube te combineren. Het belangrijkste wat ik heb geleerd over de jaren is vrienden. En die vrienden van mij zijn YouTubers, de community. Dus ik heb de hele community benaderd om te helpen met de smoesjes, het boek, de site, de vorm. Noem alles maar op om het best mogelijke te halen uit het boek. En het gruwelijkste was dat iedereen die je hier ziet staan ook direct mee wou helpen. Super vet! En toen we alle mensen hadden gevonden, begon ik het boek maar eens in te delen. Het boek heeft 10 hoofdstukken. Met elk hoofdstuk 100 smoesjes die als een soort autobiografie werken. Het begint bij je jeugd, gaat naar school, werk, vrienden en het boek heeft zelfs een hoofdstuk voor de liefde. Oelala. Natuurlijk zal het boek oude vertrouwde verse 50 lijstjes bevatten met smoesjes die je nog nooit hebt gezien, maar het heeft ook de nieuwe top 10 lijstjes. En al deze smoesjes zijn in totaal ruim 120 pagina's geworden van het boek. Alleen het boek heeft 160 pagina's en 120 pagina's zijn voor de smoesjes. Maar wat zijn die andere 40 pagina's dan? Nou, zoals ik al aan heb gegeven, wil ik het beste van 9 jaar Banjo Movies combineren. En veel van jullie weten ook dat ik marketing en communicatie heb gestudeerd. Dus ik dacht bij mezelf, waarom ga ik nu niet een heel groot raar onderzoek houden naar het gebruik van smoesjes? En in dat onderzoek heb ik heel gekeken op wie, wanneer, waarom en hoe je een smoesje het beste kan uitvoeren. Neem bijvoorbeeld de dagen van de week. Op de maandag heb je heel veel slagingskans met een smoes, want het is net weekend geweest. Niemand weet waar jij geweest bent de afgelopen 2 dagen. Op de dinsdag en de woensdag wordt het al wat moeilijker omdat iedereen chagrijnig is. Maar op de vrijdag is er bijna weekend, dus dan kan iedereen zijn smoesje gebruiken. Op de zaterdag is het weekend en niemand wil in zijn vrije tijd een smoes horen. En geloof me, dit boek heeft nog zoveel meer wat ik nu gewoon niet kan vertellen. Want dan duurt deze video echt een uur. Het heeft referenties naar YouTube, sport, muziek, film. Alles wat je van mij gewend bent, zit in het boek. Ik ben zo ongelooflijk trots op het feit dat het boek nu klaar is en het kost slechts 10 euro. Voor 10 euro kan je krijgen. En waarom is het zo goedkoop? Nou, simpel, zoals ik al zei, het boek is voor jullie. Het is niet voor mij om een nieuwe jacuzzi te kopen. Nee, het is gewoon voor jullie omdat ik het heel cool vind dat ik een boek mag schrijven. Alleen die eer vind ik al meer dan genoeg om
gewoon een boek te gaan schrijven. Het kostte me een half jaar van mijn leven en ik ben zo super trots dat die aankomende dinsdag klaar is. Ik zit gewoon te stuiteren van enthousiasme. Ik moet me schamen. Oh. Het enige puntje is dat mijn boek heel erg uniek en gewaagd is, waardoor er slechts 1000 exemplaren beschikbaar zijn om te kijken hoeveel mensen nou daadwerkelijk dat boek gaan kopen. En het is voor mij ook heel moeilijk om met bedrijven als bol.com en dergelijke te gaan praten, want ik ben een simpele YouTuber en hun begrijpen YouTube niet helemaal. Dus hun hebben ook zoiets van, ja, we leggen er 1000 neer en we kijken wel hoeveel ervan verkopen en als die goed lopen komen er dus meer. Dus als je een boek wil, moet je er heel snel bij zijn. We hebben er maar 1000. Op is op. Easy as that. En ja, ik weet gewoon echt zeker dat jullie het boek zo fucking gruwelijk mega als een fucking vet gaan vinden. Het is echt een super vet dik boek geworden. En ik hoop dat we nu met z'n allen die hele bol.com gewoon kunnen verwoesten met de bestellingen. En dat die oude suffige boekwormen er ook zitten van, oh shit. We hebben dit een beetje onderschat, geloof ik. Als je het boek dus wil bestellen, linkje in de beschrijving. Je zou mij er heel erg blij mee maken. Want nogmaals, ik weet dat het boek echt gruwelijk is voor jullie, voor de kijker. En mocht je niet genoeg geld hebben of wat dan ook, ik ga 3 boeken weggeven. Die kan je winnen door deze video te tweeten met hashtag 1001smoesjes. Zodat zoveel mogelijk mensen weten van het boek. Linkje in de beschrijving ook naar 1001smoesjes.nl. De echte website die bij je boek hoort. En nogmaals jongens, er zijn slechts 1000 exemplaren beschikbaar. Dus als je een boek wil, wees er snel bij. Heel erg bedankt voor alles en ik check jullie later! En jongens, bedankt voor alle steun over de jaren. Zonder jullie had ik dit hele boek nooit kunnen schrijven en was hij nooit uitgekomen. Thanks, echt super thanks. Jullie zijn awesome, stay awesome. En zodra ik het boek binnen heb, zal ik ook een video maken over het boek, met het boek. Hoe vet is dat?